Goedendag, je kijkt naar de weersverwachting van Weerplaza.nl. Op de satellietfoto zien we dat het noorden van Nederland vanochtend nog vol zondag. Het was schitterend weer, maar in de loop van de dag nam de bewolking toe. Vanuit het zuidwesten kwam er een regengebied aan. En dat regengebied dat trekt later vanmiddag en vanavond over het land. Op dit moment dus. Als we kijken in de buurt van Engeland, dan zien we dat daar ook veel bewolking ligt en nog iets westelijker. Bij Ierland zien we wat opklaringen. Daar ligt een lage drukgebied. En dat lage drukgebied zorgt voor zeer slecht weer in het zuidwesten van Engeland en zorgt er ook voor dat wij morgen storm gaan krijgen. Het lage drukgebied strekt ongeveer zo, maar dat kan ik op andere kaarten beter laten zien. Als we hier kijken, zien we hetzelfde lage drukgebied nog ten zuidwesten, van Engeland, uh, ten zuidwesten van Ierland liggen. Vanochtend vroeg om 7 uur. En als we alles in beweging zetten, dan zien we het lage drukgebied voorbij razen over Engeland. En we zagen de windpijlen bij ons tijdelijk rood worden. En dat betekent storm. Het onstuimige weer komt in de loop van de nacht. Vanavond hebben we nog te maken met het regengebied. Er valt er dus wat regen en motregen. De meeste neerslag in het noorden. In het zuiden wordt het al droog. Temperaturen vanavond een graad of zeven. Vannacht nog een enkel buitje. Temperaturen gaan omhoog, niet naar beneden. Op een enkele plek kan het misschien zelfs even 12 graden worden. Aan zee gaat de wind draaien naar zuid en later zuidwest en wordt stormachtig. Af en toe kan die al windkracht 9 worden. En morgen dan is het echt onstuimig weer. Langs de westkust hebben we dan windkracht 9, ook in het noordwestelijk kustgebied en uiteindelijk ook in de wadden, heel misschien ook op het IJsselmeer. Windstoten zijn er mogelijk van zo'n 100 tot 120 km per uur. Wordt echt wisselvallig en onstuimig weer. Enkele buien, in de ochtend nog niet al te veel zon, in de middag breekt de zon wat vaker door. Zien we ook in dit kaartje terug wat betreft de wind? Op het linker kaartje, graag de aandacht even voor het rode gebied. Daar is waar de stormwind wordt verwacht en zijn zelfs plekjes op zee met windkracht 10. Het grootste deel het rode gebied is windkracht 9. Zien we ook meteen dat het vooral iets voor de kustgebieden is? In het binnenland staat 5 tot 7 bijvoorbeeld. Op het rechterkaartje heb ik een aantal lijnen gezet die aangeven hoe sterk de windstoten zullen zijn. En ook daar zien we aan dat het vooral in het westen en noorden van het land is. In het zuiden en oosten zullen de windstoten 60 tot 80 km/u zijn. In het noordwestelijk kustgebied, daar verwacht ik de meeste wind. Zo rond de 120 km/u is een enkele keer mogelijk. Dan nog even de vooruitzichten voor verder vooruit. Allereerst natuurlijk zondag, dan hebben we weer wat rustiger weer, windkracht 4 tot 6. Er vallen nog enkele buien, maar het droge weer overheerst en de zon schijnt ook geregeld. Best aardige dag, wel dus nog een relatief stevige wind, 7 tot 9 graden. Maandag is de kans op droog weer nog groter, opnieuw van tijd tot tijd zon, dan 8 tot 10 graden. Je kunt het amper winter noemen. Dinsdag neemt de kans op regen weer toe en ook dan temperaturen van zo'n 8 à 10 graden. Dan nog even kort een blik op de wintersportgebieden, want veel mensen gaan dit weekend daar naartoe. Zaterdag is het nog prima weer om er naartoe te rijden. Onderweg is de temperatuur ruim boven nul, geen sneeuwproblemen. En pas als je het dal inrijdt zie je de eerste sneeuw liggen. Tot die tijd is het eigenlijk allemaal groen om je heen. Zaterdag een redelijke skidag, op een enkele plekje kan al wat sneeuw vallen. Kijken we naar het weer op zondag, dan gaat de lucht betrekken, gaat het op uitgebreide schaal sneeuwen. Aan de noordflanken van de Alpen gaan de temperaturen wel omhoog. Dus boven de 2000 meter valt daar sneeuw en daaronder regen. Aan de zuidflanken valt zo'n 10 à 20 centimeter en op een enkele plek 30 centimeter. Iedereen die daarheen gaat heel veel plezier. En wij gaan ons bezighouden met de storm morgen. Ik wens u een goed weekend.